archimang lukumang nana sasa bayo koromo we wato wala mala anyusu sarana se karuf ko archi pres par news me baro di not gomit zuid oost gomit west wis po def mama sernang o haru banyu sturu ko archi en luku de pres parsan sawabi futaki omdat ti de wo tak bepaalde tori fa asan kan go tarafasi fa uka waya faraga tarafasi daarover wordt tak ti de en want to tara san moro en misdo janga para rut Ja, mas ragamo tideel, ik zei taki, wo tjaden prespartori kan visi, in een programma. Maar volgens mij being, wat bar, ala den senamang, o di data, trasi, de diaspora sobum, je data doisri, pide tu, we aksunu hard, de banyikong de sturu, dan kan de jong pisani, wan dringi, pot tap tafra, walik van gambo takik ba, tori de taki, want bepaalde sma in een kondre, ne begrijp bepaalde zaken. En unu pa programma disi wa broko yiding voor de verstaan fasa nego instena. En zo bazagam. asasa nego so number 1 we begin ilek fo sabina na sasa ba yokromo usabwan sani we wato yutu yara so usabwan sani taki a buitenlands beleid e fadon onder a president. Dat denk. En Tamara inomiere ja president e gueda we pinaja. Is niet waar. Nou, een foute conclusie. Ja. Het buitenlands beleid na in de hoofdverantwoordelijk ving. If wasan go verkeerd naar buitenland, dan na in de timeren. Ja, natuurlijk. Maar, Masaragambo, ik zei taki, het buitenlands beleid is van de onder de president. Ja. Maar dan am deze ook toe, Ja. sabi, vooral tegen stembaga, Ja. 2025, Ja. dan pot een president samen qua buitenland. Dat belangrijk. Dat is. Maar omdat Sanchiro nu na afgelopen tijd, ube abisma di nobeman gogo, fugo nak anatap tafra. Ja. Tagiere no somi wanen. Want if we zijn na ambassadeur go, ambassadeur na baga weg leksa president abi. Dat is. Je verstaan. Dat is. Dat de mij hoor rekenen dat aan een president voor een kondere met taki. Maar een ambassadeur na bijna niet in het broka masaka. Maar amata derde plaats. Ja. Amate. Dus je Je verstaan. Amana vertegenwoordiger is een awardservetaken. Je vertegenwoordigt een minister. Ja. Ja, maar die zien na aman sherefi di abatichi ne anu na egos don tak dape. En dan man, de go da pa president. Ja. Ne go da pe je fen president toch? Nee, ano dansa maar go dansi. Nee. En Kabula ne play dape pa mij go. Nee, maar go da pe zakelijk. Zakelijk, business. Tak aan toppers, de president voor de trak onder. Ja. Je tak aan de ping ambassadeur da pe nee. Nee. Je tak aan president want isabi. Yang ada ma aba sherefi stera tapus. Natuurlijk, want Juist. zie dat die president Santoki, ama be go België toch, Brussel. Brussel dape. Ja. Dat de Europees kondre Amerikaan. Allemaal be da pe. Alla de man be dape Afrikaan. Dus alla de kaka be de dape. Ja. Dat de mas don taki over klimaatverandering. Alla troso. Alla de soort tori business vouwen workan o serefi. Want je weet, we leven in een globaliserende wereld. Ja. Dus bijna ik kan dat grondtapu na grens. A die paspoort deed met grondtapu grens. Dus dat. Anders niet. Dus in de praktijk, men bedoel, in een Libi makandara, dat bijna grens nog de. Want sawan terawan doe je sabi. Ja. Vi kan go mee. Dat die. We leren voor serefi. En je je meetori. En je begrijpt maar zeggen, maar daar mag dat hè? Want if you look naar een grens naar Frankrijk toe toch? Naar buitenland toe toch? Ja, Naar buitenland. ja, kan je. Naar buitenland toch? Ida Europa. Ida Europa. Ja. Dus natuurlijk, je moet, like zo tak ik maar zeggen, maar tak ik. Alle de topper bij dat hè? De president, dan maar met Macron. Macron, amand na president voor Frankrijk. Juist. En apart dat neem ik graag. Nee. Dus dat de man tak bepaalde tori, Ja. bilateraal, isabi, en dat de man tak aan de serefi over een grensbewaking, Ja. voor bewaken grens, Ja. en voor we werken samen aan de serefi. Ja. En voor we versoepel, voor we zorgen taki, Sernang kan go naar Fransie, Ja. Fransie kan Sernang, Ja. we morgen gemakkelijk even broodje de momeki, of Ja. na sama voorlopig naar een veerde. Ja. Je verstaan. En Sernang zelf moest go passen aan de regels voor de Fransman. Mhm. Je verstaan? Ja. Zo. En de Maar- man legt het maar zeggen, maar ook toe belangrijk aan milieu hè?
Aan milieu belangrijk. Ja. De man zorgen dat de boesie tan behouden. En dat we op watera. Ja. Isabi toch? Want ook toen naar de Fransman go de Sukutu en de Fransman had ne borgo de goud. Ja, en is dat wel een probleem bij dat toch? Dus de man, of de man die zoeken go dat water al liever. Vast hebben we kan het baga. De Scalian. Scalian, isabi. Ja. Want dat milieu toch? Na milieu ja, je Oké. pora watera. Juist. Zo. Dus de begreep, maar we moro prins partori zijn die moro Macron boom. Futaki. Ja. Want Macron die in EU en hoe de bezig gaan op tata, het taki Ja. over taki onlijkster na man, hoe man we a Schengen. Dus hoe kan go gemakkelijk Alla de koningen zo. ja Europa. Ja, Europa. Je verstaat dus dat de man kan na kwam voor je toch. Lek van man go mitanga Rutte. Jima toch Ja, voor want Rutte. ama mitanga Rutte toe. Ama takanga Rutte. Actie dat als amana dimensionair, dat betekent. Ama in feite a kabinet van man dat vader. Juist. Maar asan de terafasi, ano fawe asan Dus. gewoon dat na tapuku play. Nee. Nee, a beleid ego doro. Ja. Isabi toch? Ja. Omdat de man abuansan take fuansan boom. U godorange unom nake panya. Nee, gewoon door. En de afspraken die de man Mickey Ja. doen, Rutte legt uit ook toe dat keer nog alle de afspraken dat hij gaat door. En dat Ja. dat de premier no demoro of meneer Rutte no demoro, alles aan het verval. Nee. Dus, nee, wacht. Point of correction. Ja. Kan de soms mij zien zo taki. De masara roto no demoro de tekala de boek pondere. De chadengwene also. Nee. No man Nee, lazy. bepalen mij berekenen dat tegen Rutte no de. Ja. Alle de computers aan bij dat hè. De computer, Ja, dat zijn dat we poerde, we brokken. we brokken ding. Nee. Dus de next no man go door. Asan euro koso. Nee, asan ne work also. Alles aan die na computer het. Alasan de dape, Ja, dus dat met een druk op de knop, de is je. De Alasan afspraken zijn. de takabeleid die si wat we door. Ja. Uiteraard, want er regering kon dat kan dat man kan binnen zijn, man kapot moro kon of man kapot ichi moro minder, Ja. maar abeleid het tang. Ik ga gewoon door. Dat belangrijk. Dat na atori eigenlijk. Maar je ziet, president Santoki, ik wou door zien, aan mijn Sani, achteraf je ziet de correctie. Achteraf je ziet voordeel. Sowieso dus hier no. In berekend taki, pas 10 jaar langer. 10 jaar langer. Ja, Het buitenlands beleid voor bij de nihil. dus dat die? Het stelde niks voor. Ja. Na ambassadeur A, ambassadeur B, ambassadeur C, ben gogo taki. En te you go taki, I just want bode toch? I want bos kopu ko over. Ja. Maar te takanga ma eyeball to eyeball. Isabi toch? Omdat je reno. Im shasan so. Te yanga ma et deal. Isabi toch? Dat te we luku serefi. Dat dapen we demonstreren a karakterisami abi in mi voor overtuig je. Ja. En dat belangrijk. Ja. Ja. Isabi Ja. toch? Ja. Ino ka yere mi. Ja. Dan je borika dat ay taki lawi dan fi. Ja, want Masargabo, wat belangrijk is, notegi, van Macron dat toch? Iya. If je wil zeggen, ambassadeur go, vertegenwoordiger, jullie president, Iya. Inomago. Nee. Deze na, dat tamay takang dat maar jongens, ang nga, ambassadeur met dat, terwijl, if je tak nga president schreef, Iya. je tak hier no, dan minaf se no briefje apart baka, Iya. tak hier no mi wetak nga ambassadeur, Iya. je must, nee, mi takang je persoonlijk. Want dat Persoonlijk. kan go moro snel, toch? Temin, mana dat me Ja, bedoel, temina nga ye taki eyeball to Ja, ja. eyeball. Ja, ja. Isabi toch? Dan we luku serefi. Ja. En dan mi, e pot mi geweg kon in tapa weji. Ja. Voor takangai. Ja. Voor overtuiging, mi overtuigingskracht. Isabi mi overredingskracht. Ja. Me gebruiken dat we, wie kan verstaan mi. Dat Isabi is. toch? Sasan Euroko. Juist. Oké. Ja, Mas Gambo. Dus nogmaals, president Gua, Brussel, België, Amasitatori en de Oshisep Samorofara. Maar hoe? Wafta kwatratori, Mas want bepaalde manier begrijp Sepsa. Sanatori, Dimatori. Jereja. Archie. Kijk, luku jere luister. If a president disi, we kan tekwa faraga. Want isabi de bijisma abuasan taki. Tak siti ano bayego bayen. Helemaal niet. Nee. Nee.
Dabe ka tek wan faraga da go a sekanti de wayanga faraga ta kofot kaser nang. Isabi to, da kofot e way kaser nang. Dat nopsa. Nee. Na her goron tapu, door dat libisma na nga libisma e miti, da kofot konde inser nang. Ja. En anobe de epidemie, ja epidemie na nga pandemie. Epidemie na tade in wan kondere wang. A boroko da pomes mai na kondere siti. Ma pandemie na her goron tapu be aba problem dati. En a san dati, boroko ome economie sani. Ala kondere. Te nou ya wan aantal kondere die effectief kombo voor water. Ja. Da president die stek a kondere abra ondero a pandemie. A probleem sabe de. Smai siti atoso nobe man teki sma be furu. Dana disi, dan poli disi, dan dati. Mijn pai, desma de doa roko. Dat zo. Da PF na mo. Ja, maar baba lemang berikan tak yan de kan golen baka. Oh, dus dat je go gewoon de. Je ga X. Ja. De teji X, lend me $20 million fee. Da X teji tak jere no. Hoeveel procent? Ano, 15% naki. yo pai. Amo naki zwaar. Ja. Want ama sap taki, a rente sa yo pai, me verdina money dat dubbel en dwars say tapu. Wena dat hemi tu no was er nanto. Ja. Ja. Je verstaan. En daar regeren die stak nee. Mine dwen. Maar apripo me o katapatori. Ja. Want die etakatori mshie lugu me lafu. Ja. Archi maluku manna na sasa bayo kromo atordis mustabi. Omdat me mit wan man. Dan mi o gwen wan wenkri. Dan mas don tap wan stong. Nanga wan biji Heineken. Hoeveel naar heen? Ap saferte kolu. Oké. Ja? Ja. Wan biji Heineken. Brek te €1 era. Luka euro. €1. Damas don dama itin dama jimodi dam jama odi. Die mek moto ina wenkri baka. Amatemi tak yonga sanko terangap tak inderdaad ako teranga mi parada. Ja. Alibi Alibi contra. Teranga. Oké. Ja. Oké. Dus miserefe 4 en toe. Ja. Je verstaan, ik van je 4. Ja. Dan mi denk dat mi tak pot gelijk aan uit. Natuurlijk. Want me 4 toe. Mij ook toe. Maar inwa libisma. En dat boem voerusman om vergezen. Inwa libisma hebben levensstandaard. Ja. Dat if you levensstandaard en laat en toe figos don drink wan bije heen kan ves wan wenkri. Isabi toch. De no ka fin taka sang taranga. Nee. Want if abe taranga de bo bij wan pchuan. Ja. Ja. Maar you want de bij wan bije wan. Oké. Je verstaan? Dat want taka no taranga ji. Nee. Maar sang chari afoferi inato. Daar moet actie mi masar gambo. Dat men bieden mi voor onschuldige. Sang. Dat is sang kontaranga. Ja. Takanga mi. Ja, want we berikan dat if je don't dat pang biri. Ja. E drink een beetje heen kan je dan nog erbij. Ja. Toch? Om na abiri dati. De bien luku de mi tak yeren maar zeggen in biri voor ons schuld. Voor sang. Sang je doet verkeerd. Daar moet de fes wan sarak to samans don. Nog erbij. Peseri nyang. Ja, nog erbij. Ja. You gambo serevi ines dan een biri. Teo bij je te wan sap. Wan sap. Of Of wan watera. Ja. Want watera chirmi. Ja, da you eigenlijk bent hij maar tak hier no. Mi aba probleem. Mi aba moeilijk, you niet. Ja, dat you know abe Mi moeilijk. aba moeilijk. Maar dat fai wan tak men go bit mi voor onschuldige aan. Na suma. Mi aksama suma amatemi na volk. Oh. Dan mi wan sabi. Ja. Soort ogri mi do. If ama ap verstaan. Maar if ama be ma denk boom. Dan ma be sapa bem go. Ja. Mek desma dati. Ja. Be compide de voor onschuldige aan na volk. Tak lukuna mi potu ina sandi. Unu scatter akondre. Unu Ja. gobi licensie na 9 aan 13% rente. Ja. En uno pai. Dus a regering die si moest pai de slag dati. Ja. De regering moest zorgen dat hij aan pai salaris. De Ja. regering moest zorgen dat de schulden moest pai. Ja. Anders, we hebben een probleem na kodro. Ja, toch, want if a regering die no betere op kordaat voor doe bepaalde sani. Voor zorgen dat je tumun fos de materiële aan gos don't tap de stoer of den. Dat de man be je zorgen dat lanti man atoso be chis demon. Je verstaan, pai man be pai want de man fesi beji tak yere yepi.
Want no so min mapai. Ja. En in bereken ook toe, meneer Anga Heineken ayume taki, in verstand boom, want mi sap taki volg me. Anders in oka actie taki, mi go bidden mi voor ons schuldig. De in sap wansani taki, you herli bilanga. I beetje subsidie. Ja. Ja? Maar no me gebruik van subsidie zei beetje. Si temi tak subsidie, de maar bij subsidie stroom, water, gas. Alla de dat de maar bij subsidie dan heb je niet uitgespaard. Ino praxera die Tamara. Ino praxer you ching. Ino praxer you gram ching. Lek you praxer you wang aan Heineken. Na dati wise de praxeri. Ook een pakket aan het Juist. Two pakket in Aouji. Ja, de beetje sa tu pakket. Je hebt ook niet uitgespaard. Nee. Ino zorg of abon moro betere toekomst. Die juk ching. Die juk gram ching. En daarom ik van president met takanga uno. Tak sabuansani. Tak ano fostrong sernang ekoina situatie disi. Ubaba situatie de 3-0. Ubaba situatie tak rek belege in sernang. Mama hier maar gama. Nasa nawang spijpina. Nee! Alla kondre apportisma. Waarschijnlijk bepaalde man neguadoro si. Jere no. Want hij is masra. Isa ome kondre migo. En mine tak lolo kondre na biji kondre. Thailand, Philippines, alle top kondre. Ja. Potis Malaya. Allah siya. Jere ja. Mi go in Miami. Dan me ten wan hotel, wan Yes. Cubans hotel. Ja. Ja? Ja. Dan me si wan bijisma. Dat ten dat mi aksa mevrouw, mi taki aksa vrouw ome yara, ba vrouw taka si fotokia. Mi taki ser na 60 jaar in woroko moro to. Nee. A vrouw tak mi mus woroko wat heeft mi no woroko mi no nyang. Dat ding. Maar unja in Sernang, uangas dong, dan wewiki manting, dan je tiki baduk dai tai om ibere, Ja. dai go naba strate luk fare wage repsa, Ja. dan baka di 12 euro dai go dringa biri, Ja. dan je kan also want a paket doro to. A paket doro. Dan Dus baka dat bo nyande. nyande. Asan euro koso. Nee. A opvoeding zou be kisi 10 jaar terug, Ja. nog demoro. Ano de. Dat no be de opvoeding. Ibem leerdes madaki, im shoga. Im shoga. In Morocco. Maak je economisch weerbaar. Sasa euro. Shoga zorgo dat je domina economie. Ja, En ja. je maakt jezelf economisch weerbaar. Ja. Want 10 jaar terug, Mhm. tijdens Venetiaan, Mhm. kon je heel wat doen. Ja meneer. Echt waar. Je kon heel wat doen. Ja. Met 7% rente. Ja. En dan met Otto Leijson ook toch? Ja toch. Ja. Maar financieel bet dat je moet werken. Je moet werken. Ja, dat bet Ora dat- et labora, shoga. In Morocco. Ja. In de musto. Bisa babale man. No de mij tegen me. Maar dat jong. Voor het jong. Isa lang aan mijn bij spijsolie. Want we kies pakket toch altijd olie binnen toch. Oh, Maar dat dus als aan we doen nou op regering is. Eigenlijk de mijn pinami want nooit meer bij olie. 10 jaar lang. maar daar oliefabriek doen bij Abidem. Je weet je san jongen. Hey. Die de tumang. Hey. Soet boroko. Mhm. Mek die de una palmolie moro. Ja, dus dat. En toch jij join de man. Yes, dat die. Dus Toch dat jij join de man. Mhm. En de man dat die de man is door wacht niet want die de man ko ana makti baka Ja, dan de pakketten ko baka de leerlingen etek baka ja. isabi toch. Maar dat nog gebeurt moro. Ja, Want de ja. man heeft vertrouw je. Nee. De man oji moro in apprecie. Je bent uitgeleend. Ja. In apprecief go moro. Daarom mek je abara vroeg toch. Mhm. Isabi toch. Ja. Want if dat no bepsa de jurdisi. Mhm. Dan desnezi. Kan de beteki staatsolie. Ja. De man beteki in luchthaven. Mhm. De man betek disfi. Want die lijst zo'n pijn man. Ja. A Dus dat. damfi servi de generera stroom Ja. serf de man beotek. Ja, dus dat. Isabito. Maar a regering die stak nee. Met change sani, met draai knop baga. Ja. En dan met pota sant april. Vandaag aan de dag. Maar. O die de man pura subsidie. Dat de zwakke gezinnen, de man je hebt den toch. Natuurlijk. De zwakke huishouden. Saaf niet maar je hebt De man je hebt de. Ja, Het is saaf, die saaf. 1800 en DC. Trouwens. Maar ja, zomaar bezak maar dekati, maar saptaka na be van udu. Toka mij go forceer. Ja, maar babale man nee, de Suisse jaman 10.000 serevi. Ajesi no jama Nee, noti. maar met luko safe zijn ze nou toch, maar zeg ik. Die want prijs op hoor. Ja. Dat is een breed.
Dan heb je dat, hey, benzine op. Ja. Maar if de man kiest van 2600, Inere no man etak nothing. nee. Allemaal pi. Niks. Negatief. Negatief. De man daar. Ja. Dus mijn vraag is even af, bepaalde man, reactie bepaalde man toe dat, zanger regeren doen, maar dat niks. Nooit dat maar doen ze. Nee, omdat Aman Gwenta handen uitsteken. Dus dat is toch. En dan blijf je later met de dode mus in je hand. Dus dat is. Maar ja, maar Gambo, we kan katholisch hier die, maar we lukken ook toe, ze regeren doen, de man die we arken, want je bepaalde man die arken. Ja, unespangen. Unespangen. Maar uno van programma die zie, we leggen het ook toe, ze regeren het doen, en ze regeren doen keba. Want Dus- nou we zien. Wakti. Arregeren disi. Ja. Bisa pego. Mhm. Anotek a pakketten stand Nee. over. Nee. Dat anotek Nee. over. Aan mijn voeden op. Ja, dat is. En doordat aan mijn voeden op. Dat wajarte dat de man me kwam gebouwd. Die maat door van Ja, gebouwd. we hebben over een strikt ziekenhuis, Achoni toch? Ja. Achoni ziekenhuis, dat is de man afvisie, de Ja. bouwator dat is. Ja, de man bouwen gebouwd. Wat gebouw, wat je begrijpt, verkiezingen voor komt ook. Ja. Bij verkiezingen, Populistisch. dat is maar troes in komt. Mhm. Maar hier nog eens erkaan. If je pot een gebouw, Ja. dan kan een ziekenhuis. Dus hier ja. De man bouwen een beetje gebouw. Ja, Dat de man pot een bordje. A gebouw is een ziekenhuis en een atoso. ziekenhuis Achoni. Ja. Dan, Agba. Agba. Agba, na ziekenhuis dat. Ja. Na ziekenhuis dat. Een ziekenhuis sami sabi. Ai. Je moet haar data. Ja, Verpleegster. ja, Laboratorium. apotheek. Apotheek. Ja, ja, ja. EHBO. Alla de saad moest Ja, want if mango doen dat je maar zeggen, in Ja. het also. Want siki. Ja. Dan was a laken. Alla kan wasi. A laken was. Was er een. A mam nyang tu toch. Mam nyang. Kwam kukrum de tu toch. Dat ram luka man. Dus de sanat moest de. Dat Ja. was het also toch. Ja. Lab alles aan de. Want Ja. de mam hem teka beroerde go charanga laboratorium. Mm. Check baga. A mam nyang. A mam dringi. Ja. Zabi toch. Ja. En krosim wasi. Zo. Is zabi toch. Dus nou. A regeren is tak heren. A gebouw de. Ja. Is zabi toch. Dus de man no tak we o ja gebouw wat er. Want de man beka met hotel vindt. Je dus dat die. Nee. Maar de man tak nee we go door aan Ja, het maar- beleid. Ja, maar- Dat frappant. Dat belangrijk. Dat is belangrijk. Dus daar maakt ik heren nou. Op het waan directeur dat hè. Ja. Directeur naar Maar Noord- dat is- Noordzee. Noordzee. En als alles aan zit ik bij 30 juli. Dus die nou maar niet 27. Hè. Ja. Dus die hebben we 3D. Ja. Dan officieel openen de president. De president go open. Ja, ja, ja. Dus dat one taki. Ja. Want die de man bij elkaar staan. Dan hier de man voerlijk motor. Ja. Dat de man voer DC. Alles aan De man, bevoer. walos aan die Alle de bewaken kabel. veiligheid. No, No bede. no. Invers No, aan de Zo. Ja. Dus dan no de man die zetatoriële man. Ja. Dus des man voor Johnny. Dus stuk baga stu Ja, meer ja, en zo. Ja, ja. Dat de man sap tak te probleem de. Ja. De kan go dapen. Dus je begreep, maar Mhm. je hebt medicijnen toe. Ja. Dus de artsen, dus je begreep, je gaat dat trafosi, dat zijn Europa toch? Ja, gaat dat. Dat trafosi en Ja. TI, de man tikkie op, Ja. die gaat dus Achoni. Dus de man na free kom. Nee. Ka foto. Nee, die zijn nog zitten dat Is een stukje vooruitgang. Ja toch, dus de man is bezig nu naar specialisten, voor zoeken voor dat hè. Ja. Want die hebben sanati, dat moet ook makkelijk. Dus dat toch inaf kon ta foto Nee. naar een specialist. Dat Nee. specialist is commitio. Juist. Dat na, dus na Sandy Sametaki toch. Lante waka 500 meter, je waka 500 meter. Juist. Dat we met toe zeggen. Dus 30 juli, opening, officieel, streetziekenhuis Achoni. Mooi zo. President Dape, de minister Dape, meneer Noordzee Elektrico Dape. Ja. Dan Asane City. Ik raad het ook. Ja. Dus dan van hieruit toe kan je besteden, man. I jou kan beetje Kan frustreerd besteden, zijn. man. Wana boonsa Dan moet nepsa. zijn Dape. Isabi toch. Ja. Zonnepaneel, stroomtori. EBS, alles aan zit Dape. Alasa zet ik Alles daar. aan zit Dape. No me grap. Met tegen. Maar jere ja. Hmm. Want daar zijn er plein no in Serna. Mhm. Landelijke evenredigheid. Met tegen. 5 senator dat die. Ja, man. Moet hoor. Dape, want we begrijpen wat er gaan doen. Abo. NDP. NDP. VAP. Dan moet die nog een voorstel zijn. Een voorstel, Ja. een wetsvoorstel. Ja, toch? Voor contact Hassani. Mhm. Maar op basis van Hassani. Hmm. De man go uit van vonnis Mhm. voor een constitutioneel hof. Ja. Dat jere no. Hmm. Hassan moest praten rechtvaardig, Ja. Maar evenredig. voor zo'n optie ook om ervan heb je zo. Mhm. Maar is dat een parlementariër voor Ja. abo takwatori on Ja. jamargi. Ja, ko archi sama dat etaki. Wat belangrijk is, we moeten dat ding niet te ingewikkeld maken. Als het makkelijk kan, waarom moeilijk? Dus ik blijf erbij, laten we gaan voor landelijk.
O arkatori. Uyeraman. En de isang atorat. De eens helemaal. Ja. Omdat amang, Mhm. yere no, luku, mimma be abuansa neta. Mhm. Skrifolan sa nga takolan sa na wara. Dus dat die. At tuzot sa niara. Ja. Skrifolan sa nga takolan. Na tuzot sa ni. Ja. Dus dat in begreep Mhm. dat amang golisa sa ni constitutioneel hof. Da matak mino kan takwan don sa ni. Nee. Maar scoren het allemaal de katori. Ishito. Allemaal de katori toch. Zo. Dus de berichten aan landelijke evenredigheid. Hoe abe van hoe voor zorgen dat je stem en komt tot het recht. Ja, want Master Gabo, met Arkamang, want je begreep 2/3 meerderheid moest dit, dus 34 assembleden moest stemmen voor. Ja. Maar Amas Chatori, en dan Ja. wat hier, if dat nog gebeurt, dan gaat VVV. Ja. En is al minstens als Costa kon dus aan berichten dat je in plaats, daarom ik aan dat je, als het gemakkelijk gaat, Juist, waarom moeilijk? juist, dat Dus- is goed. Aan mij denk redelijk. Ja. Je verstaat. Maar ja, Master Gabo, hoe de inzang maar Akel. Akele komen Ja. voor zoeken. Mm. Dus dat VVV, Mm. dus dat ben naar de assemblee of stem. Ja, RR. RR, de man het stem Ja. voor een landelijke evenredigheid. Ja, VVV. Ja. Ja, toch? Mhm. Maar baka dat dan wordt ja poko, Mm. maar sluit. Ja. De chisi poko. Ja. Zo, we arti mungalu kuma nana sasa ba yo kormo ko dorak bafa program. Da samwa teji taki no lasi serefi. Mhm. No las bribi, dan ab bribi, omdat hoop wan patiëntie uma na wan gulu uma. Ja. In plaats igo for du iserefi nanga trasani, den trusiani na grond, pranoasani, maak je economisch weerbaar, benut elke vierkante meter op je perceel. De katak mina wan jajasar na man of wan jajasar na uma. Ik kan klagen over dure benzine, ik kan klagen over dure input, ik kan klagen over dure machines, maar ik kan klagen voor nyango na imofo. God forbid dat no kan en minena mazara gambo technologie. Ja, Master Gabo, maar tak baga, maar dismo tak altijd, tak jerelijk zijn naam uno dot sanang grong. Dus, in hem trouw dot it op straat. If je nyawa sani, yang plastic saka, of sani, potin is in saka, dat die er wan bakkie, de potin of tiga, of zo je potin. Dat je kan nak tapi borsu, dat minnawa zijn naam, me jepa kondre, uno dot it op straat. Met dat grantangi, te wantralis baga. En het begint altijd thuis. Landelijke evenredigheid, nu is het heus de hoogste tijd. Wansipayu Marki, Wansipayu Wegi, Sernang, Wa Ingrid is districtie. Landelijke evenredigheid, Suriname 1 kiesdistrict. Landelijke evenredigheid, Suriname 1 kiesdistrict. Winsifayo maken buta, winsifayo wigengo, wigenko, sana, wankodo, kiesdistricti, landelijke evenredigheid. सरनाम में है सब कोई एक बराबर, हम सब सूरीनामी हैं. One person, one soul, one value day. हम सब सूरीनामी हैं. Landelijke evenredigheid. Winsi fayo maiken poti, winsi fayo wegengo, wegenkong, sanang, wankodo, kiesdistricti, landelijke evenredigheid. Senajan buat telok kepie, senajan buat walak-walik, Suriname itu 1 kiesdistrict city, podo-podo, landelijke evenredigheid. Wansipayu Marki, Wansipayu Wegi, Sernang, Wa Ingrid is districtie. Landelijke evenredigheid, Suriname 1 kiesdistrict. Landelijke evenredigheid, Suriname 1 kiesdistrict. Get up, stand up, stand up.